Hallo allemaal, wij zijn nu in Koningslust en ik sta naast Milan en Anouk. En Milan en Anouk, kunnen jullie misschien vertellen waar dat wij nu precies in Koningslust zijn? Bij school Avonturier. Bij de basisschool de Avonturier. En wat hebben jullie gedaan bij basisschool Avonturier? Wat staat er voor jullie neus nu op de grond? Kun je dat vertellen? We hadden de voedselbank gezet voor arme mensen. Hebben jullie allemaal producten ingezameld voor de voedselbank? Ja. Ja. En, want ik zie al van alles liggen in de doos. Anouk, kun jij wat vertellen wat erin ligt? Er ligt popcorn in, snoep, mini-crackers, biefieworst, koekjes. Ik krijg er wel een beetje honger van als jullie dat allemaal zo vertellen. Eten, cake. En we hadden het voor arme mensen gezet voor dat op kaart krijg je iets voor eten. Ja, want jullie hebben de producten ingezameld eigenlijk voor de voedselbank. Hè? Dus de mensen die dan iets minder te besteden hebben, die kunnen daar dan gebruik van maken. Dus echt super lief van jullie. En jullie hebben dat met de hele school gedaan? Ja. Ja? Want binnen hebben jullie nog veel meer producten staan, hè? Ja. Ja, en dit was maar een klein beetje. Ja. En wat vinden jullie nou van deze actie? Dat krijg je voor kaart. Ze hebben geen hout en ze kan er niks kopen. Ja, nou ik vind dat jullie het super goed hebben gedaan en super veel ingezameld hebben. Super goed. Ja, we staan hier nu in Maasbree bij de basisschool De Violier. En naast mij staan directrice Marielle Maassen en Fenne. En ik ga heel even eerst naar Marielle. Hallo. Goedemorgen. Hoe is het met je, Marielle? Ja, prima. We zitten hier gewoon op een halve lege speelplaats die toch weer druk bezorgd door spelende kinderen. Maar ja, die zijn niet op school. Alleen de noodopvang is op school. Ja, hoe hebben jullie dat nu geregeld? Wij hebben dat zo georganiseerd dat ouders zich konden aanmelden waar het voor nodig was. En die kinderen hebben we verdeeld over verschillende pleinen, een beetje leeftijden bij elkaar. En die worden begeleid door leerkrachten en onderwijsassistenten. Nou, goed om te horen dat jullie in ieder geval goed geregeld hebben. Zeker. Dan ga ik heel even naar Fenne, Ja. want Fenne, hallo. Hi. Hi. Want jullie hebben met school ook een actie gehouden volgens mij voor de voedselbank. Ja. Ja, kun je mij daar wat meer over vertellen? Heel veel kinderen hebben spullen ingezameld voor mensen die geen eten hebben en weinig geld. En daarom hebben wij nu eten ingezameld voor die mensen, zodat zij ook gewoon fijn verder kunnen leven. Ja, dat vind ik echt wel super goed van jullie. En stiekem heb ik al heel even bij school binnen gespiekt. En ik zag dat jullie wel heel veel kratjes met eten binnen hebben staan. Klopt dat? Ja, dat klopt. We hebben minstens 5 kratjes als het goed is. Wauw, en hier buiten hebben we ook al 1 kratje staan. En die zit gewoon echt al bomvol. Ja. En die andere kratjes zijn die net zo vol als deze kratjes? Ja. Ja? Nou, wat hebben jullie goed ingezameld? En hadden jullie daar een speciale methode voor? Of hebben jullie gewoon iedereen aangeschreven? Hoe hebben jullie dat gedaan? Dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Weet juffrouw Marielle dat misschien? Ik weet dat, ja. We hebben een berichtje op Easy gezet, want wij zouden een kerstontbijt doen samen, hè? Eigenlijk nu vrijdag. En in dat bericht hadden we aangegeven, nou wij kunnen lekker gezellig samen eten, maar niet iedereen kan dat. Dus als je wat wil doneren voor de voedselbank, breng het dan mee, dan stoppen we het in de kist. En dat hebben ze gedaan. En wij hebben toch een kerstontbijt gehad, hè? Afgelopen vrijdag al. En ondanks dat we eerder dicht moesten, toch al 5 kratten vol. Ja, nou echt super goed gedaan. Complimenten. En als de mensen thuis nu ook nog bedenken, goh, ik wil ook nog wat producten doneren. Alle grote supermarkten in Pelemaas en Bezel, daar kun je ook nog producten inleveren. Dus doneer. En voor nu gaan we terug naar de studio.